Een keer op de schoolplaats. Smal, vijsterij. Hebben jullie dat al eens vaker gedaan? Ja. Ja. Ja, wij kwamen hier. Jullie zijn ervaren. Ja. Ja. En wat ga je er dit jaar van maken? Gewoon een paar starretjes tekenen. Wat zeg je? Een paar starretjes gewoon. Oh ja. Ja. Oh, die tekeningen, ja. Hier. Ice Spice. Ik ga Ice Spice uithollen. Dat valt nog niet mee, hè? Het is moeilijk in Om dat winter. uit te snijden. Wil je zelf nog een stuk proberen? Mama gaat nog vast. Jullie laten staan. Kijk eens, kijk eens, staat er elkaar in dat het zo goed is. Ja? What country you are? Argentina. Argentina. On holiday here? No, we are living here in Terneuzen. Oh, you live here. Okay. You're Dutch. No, Dutch, not yet. In the coming years. The coming year. Yeah, Oh, okay. but they speak Dutch. Is it that? It's not a difficult language. Dutch. With English, not a lot, but yes, it's difficult. Yeah, Dutch learn is difficult. Yeah. I know. But I hope we can learn in the years. Take time. Yeah. Okay. Thank you. Success. Thank you. Thank you. Zij bent wel bij Jan toen. Oh, kijk eens hier, ja. Moet echt een hele dikke, joh. Ja. Kijk. Maar ik mag het niet. Ja, moet je er weg nog weer? Ja, als ze maken nog. Ja, maar als is dat oké? Zit nou af en toe? Of ik was het? dat is nog een beter straks.